Goedemorgen. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Momentje, ik schuif even het raam omlaag. Zo. Even de balie omhoog. Ik heb een pakketje. Ik ben bang dat ik die nog boven water heb laten liggen. Ik ga nu halen. Waar is mijn... Ja, prima, ingenomen. Ik zal eventjes het formulier invullen met pen. Ja. Hier wat nog? Deze. Even kijken, even kijken, dus waar het pakketjes. Nog even pakken. Op de weegschaal. Ja. Vol wordt het hard gegeven, hè? 40 kilo, mevrouw. Ja, ik weet het. Dat komt extra, hè? Dat is 60 C-sterren, alstublieft. Oké, ja. Twee mega C-sterren, alstublieft. Dat is prima. Ja, doe maar. Ze zijn groot voor het luik. Oh, dat vind ik ook. Nou, dan zullen we eens even zelf moeten verwijderen. Ja, Kom even door de deur heen hier. ja, ja. Ik moet nog een deur spelen! Sorry. De C-sterren zijn nog weg, zie ik. Ja! Ja. Lekker voor je deur. Hadden we nog verder nodig toevallig? C-sterren. Ik had wel een vraagje. Nou, wacht even. Ik ga even... Ik zocht al heel lang een reden om hier naartoe te komen. Want ja, zo om water en zo. Maar wil jij misschien een keertje met mij uit? Ach, een bosje zeekomkommers. Ja. Nou, die neem ik graag aan. Ik kom met u mee. Ik neem even de andere deur van de baan. Wat leuk! Ja, kom op. Kom je niet weg?